Hallo allemaal, ik ben Rawina Bansraj. Vandaag zal ik jullie aanleren hoe je moet invoeren, optellen en aftrekken in Microsoft Excel. Wat is Microsoft Excel? Excel is een spreadsheet programma die ons in de eerste plaats helpt met het rekenen. Net zoals met een rekenmachine kan je eenvoudige tot zeer complexe berekeningen uitvoeren. Het voordeel van Excel is echter dat je veel overzichtelijker te werk kan gaan en dat je de gebruikte formules of functies kan hergebruiken. Wat kan je allemaal in Excel doen? Je kan optellen, aftrekken, vermenigvuldigen, delen en ook nog grafieken maken, waaronder cilinders, diagrammen en bubblecharts. Leerdoelen: eenvoudige berekeningen maken met de ingevoerde data, een relatie leggen tussen optel en de aftrekformule, zelfstandig invoeren en een optel- en aftrekberekening maken middels de aangegeven formule. Het berekenen in Excel geschiedt middels formules. Vandaag gaan wij leren hoe je in Excel moet invoeren en eventueel ook hoe je een optel- zowel aftreksom kunt maken middels een formule. Ik zal jullie stapsgewijs laten zien. Een formule begint altijd met een is-teken in Excel. Optellen. Bijvoorbeeld, als je 2 plus 3 wilt berekenen. Klik in cel A1 en voer 2 in. Stap 2. Sta in cel B1, dan voer je 3 in. In cel C komt dan het antwoord. Voer de is-teken eerst in. Klik op cel A1. Vervolgens voer je de plusteken in. Klik dan op cel B3 en toets op het laatst op Enter. Let op, bij het toetsen van Enter zie je alleen het antwoord. Bij het aftrekken hebben we dezelfde procedure. Bijvoorbeeld 10 min 4 is. Klik in cel A2 en voer 10 in. De volgende stap, klik in B2 en voer 4 in. In cel C2 komt het antwoord. Voer de is-teken eerst in. Vervolgens klik op cel A2. Daarna de minteken. En weer klikken op cel B2. Toets vervolgens weer op Enter. Bij het toetsen van Enter zie je alleen het antwoord. Je hebt ook een andere manier om het totale te berekenen van een som. Dat doe je door middel van autosom. Hier heb ik een voorbeeld van een som. Aan de rechterkant zie je een som staan. Klik in E6 en sleep over de cellen tot en met cel F11. Daar zie je een voorbeeld staan aan de rechterkant. Of tot de cel waarin het antwoord moet komen. In het lint, klik op tabblad Home. Kijk naar het icoontje aan de rechterkant. Het is een omgekeerde M. Het lijkt op een omgekeerde M. Klik daarna op de knop Autosom. En daar zie je dan de gehele formule staan. Het is dan berekend. Klik vervolgens op Enter. In Excel kan je ook de hoogte en breedte instellen.
Want het kan soms voorkomen dat we de informatie in de kolommen niet volledig kunnen lezen. Dit kan komen doordat in de naastliggende kolom ook gegevens zijn ingevoerd. Om de gegevens te kunnen lezen, moeten we de kolombreedte aanpassen. Dit kan op verschillende manieren. Plaats de muisaanwijzer tussen de twee kolommen bij de kolomtitels, tot deze verandert in een zwart kruisje met twee pijltjes en dubbelklik hierop. Dit past automatisch de breedte van de kolom aan de cel met de meeste celinhoud. Cellen en rijen kan je ook samenvoegen. Dat gebeurt door middel van Merge en Center. In Excel hebben we ook de mogelijkheid om cellen en of rijen samen te voegen. Hiervoor selecteren we eerst de cellen of de rijen en klikken op de knop Merge and Center op de ribbon. Dit opent een drop-down menu met 4 opties. En dit maakt van alle samengevoegde cellen tot één geheel. Materialen dat je nodig hebt: een laptop of een computer, een handout en video's maken voor de leerlingen. Hier heb ik een tussenopdracht voor jullie. Maak Excel open en probeer deze som te maken middels de formule dat ik jullie daarnet heb aangeleerd. Voer in cel A1 levensmiddelen in. Voer je in cel B1 32 in en vervolgens in cel C1 45. Bereken vervolgens in cel D1 het totale middels de aangeleerde formule. Opdracht 2. Voer in cel A3 verlies van de maand in. Daarna voer je in cel B3 250 in en vervolgens in cel C3 165. Bereken vervolgens in cel D3 het verlies middels de aangeleerde formule. Bedenk zelf een som waar je gebruik maakt van de autosom optie. Nadat je je opdracht hebt uitgevoerd, zou die zo eruit moeten zien. Hopelijk heeft een ieder het goed. Op het laatst heb ik 2 opdrachten voor jullie. Opdracht 1. Optellen hebben we geleerd dat we op 2 manieren dat kunnen maken. Ik heb hier bij som 1 staan: maak een begrotingslijst naar Cola Creek. Hier ga je optellen en pas de formule toe van het optellen. Opdracht 2. Pas de lasten uit mijn maandelijkse salaris aftrekken. Pas hier de aftrekformule toe om het restant saldo uit te rekenen. Good luck iedereen!